De vliegtuigen worden gevlogen door de 5 piloten die de mensen veilig wegbrengen. Kom, we durven het wel. Hallo, zijn we nog? Zie je wel dat het altijd goed komt? Rustig ademen maar. We ademen in en we ademen uit. We ademen in en we ademen uit. We ademen in en we ademen uit. En nu zijn we allemaal een vliegtuig. Doe maar mee. En we vliegen en we vliegen. Nee hoor, jullie allemaal hè. En we vliegen en we vliegen. Dat lukt niet. Mag ik hem stoppen?